kunnen paarden tandpijn hebben? Paarden gaan in het wild toch ook niet naar de tandarts? En blijven paardentanden levenslang groeien? Feit of fictie? 2 toonaangevende dierenartsen met een grondige expertise in tandheelkunde bij paarden ontrafelen diep gewortelde mythes en onthullen de waarheid achter elke knarsende vraag. Aan de tand gevoeld. Veel van onze eigenaars verschieten als ze te weten komen hoeveel bietletsels we diagnosticeren bij hun paarden. Meer dan 60% van de bereden paarden die vertonen bietletsels. Dan kan je natuurlijk de vraag stellen hoe ernstig is dat en hoe snel genezen die letsels. Veel mensen denken dat een mond heel snel geneest. Ik denk dat we een onderscheid moeten maken tussen acute letsels en chronische letsels. Acute letsels zijn zoals een snede in een vinger met een aardappelmesje, zoals op het beeldje daar. Dat geneest waarschijnlijk vrij vlot. Maar een heel ander soort letsels zijn chronische letsels. Letsels die ontstaan door elke keer opnieuw dezelfde druk, dezelfde kwetsuur op dezelfde plek. Dat geneest waarschijnlijk veel minder snel. Dit zijn in principe geen echte bietletsels, maar eerder op de plek waar de neusriem zit. Maar we hebben dezelfde soort letsels op de plek waar uw biet zit. Links in beeld een bloedblijntje, iets wat waarschijnlijk heel snel geneest, maar totaal iets anders is het andere beeld, waarbij we een chronisch letsel hebben dat ontstaat door elke keer op dezelfde plek met hetzelfde bit, dezelfde druk, dezelfde kwetsuur te veroorzaken. En als we over bitletsels spreken, of over letsels in het algemeen, dan moeten we iets over wondheling zeggen. En wondheling dat kan pas zich voltrekken wanneer er een aantal factoren aanwezig zijn. Een goede doorbloeding is 1, in principe is dat aanwezig in de mond. Een goede temperatuur is 2 en een goede vochtigheid. En dat zien we bij die acute letsels, maar dat zien we niet altijd bij de eerder chronische letsels. Dus als we kijken naar het beeld hier, is een vrij acuut ontstane verwonding door een scherp puntje aan die tanden, zeg maar. Dus dat kan je vergelijken met een mooi fijn sneetje wat je zelf in je huid zou aanbrengen. En als je dat de goede omstandigheden geeft, als je dat met rust laat, dan gaat dat ook heel snel genezen. Als je dan kijkt naar het volgende beeld, dan praten we over iets heel anders. Hier zie je zeg maar niet alleen de verwonding, maar je ziet ook de veranderingen in het weefsel daar rond. Dus je ziet hier dat het eigenlijk een chronisch verhaal is, een verwonding op een verwonding. En heel klassiek, als je een verwonding veroorzaakt met een stompvoorwerp, dan ga je veel meer schade hebben. Je kan het bijna vergelijken met doorligwondes bij mensen die langdurig te bed liggen. Kenmerk is dat het heel slecht doorbloed is, dus het is heel moeilijk voor het lichaam om zo'n weefsel te gaan herstellen en dat kost tijd. Wat is tijd? In dit geval gaat het over weken. Dat betekent ook als zo'n paard terug bereden wordt na bijvoorbeeld 2 of 3 dagen rust, dat er eigenlijk nog niet veel van wondgenezing heeft plaatsgevonden en dat je dus ziet dat die heel vaak in een chronische situatie belanden, waarbij dat die verwonding eigenlijk over maanden aanwezig kan blijven. Opnieuw een voorbeeld van een verwonding die zeker niet in een aantal dagen genezen is. Hier praten we over weken. En we zien ook niet alleen de effecten op bijvoorbeeld de slijmvliezen, maar zelfs tot op het niveau van het onderliggende bot. Normaal gezien is dit een heel mooie rechte lijn en we zien hier eigenlijk allemaal benige veranderingen. En die benige veranderingen die zijn daar gekomen ten gevolge van chronische druk. Dus in de meest extreme gevallen kunnen we die verwondingen wel laten genezen, maar blijft dat paard eigenlijk levenslang gevoelig om toch sneller terug verwond te raken omwille van veranderingen, omwille van verlittekening. Dus als allerbelangrijkste regel geldt eigenlijk chronische druk, aangehouden druk, herhaaldelijk dezelfde belasting, zeg maar, die zijn het meest belangrijk of hebben de meeste invloed op het ontstaan van bietletsels. Dus als conclusie denk ik dat we kunnen stellen dat er een heel groot verschil is tussen een acuut letsel en een chronisch letsel. Dus als advies een goed passend bit en opletten met chronische repetitieve letsels. En druk is het belangrijkste. Dus als ruiter hebben we een enorm invloed op het ontstaan van bitletsels.